ik sta hier naast een van de allerbeste hoofdrekenaars ter wereld, meneer Bouwman, 77 jaar. Hoe wist u dat u daar heel goed in was? Wanneer heeft u dat voor het eerst ontdekt? Nou, wat ik me bewust herinner is op de lagere school. Toen ging het over vermenigvuldigen van getallen van twee cijfers. En dat wist ik. Gewoon bang. Ik denk dan dat het van God gegeven talent is die het waarschijnlijk in een droom in mijn krullenbol heeft geschoven. Want ik heb die dingen nooit uit mijn hoofd zitten leren. Maar de eerste keer dat u zo'n som kreeg van een lerares, toen gaf u toch meteen het antwoord? Ja, meteen. Nou, daar keek iedereen van op. Ja, ik eigenlijk zelf ook. Wat gek, maar wat zit er dan in die hersenpan dat dat allemaal zo snel gaat? Dat zou ik nou wel eens dolgraag willen weten. Ik denk niet dat als je een hele fijne grote schijnwerper op mijn hoofd zet, dat je dan hier de kwadraten ziet en daar de wortels en daar de derde machten. Ik weet niet wat ze... Maar ze hebben u wel eens een keer in een scan gelegd, hè? Nee, dat is me nog niet gebeurd. Ik weet niet... Professor Scherder die heeft mij uitgenodigd, want die wil mij persoonlijk een keer tegen het licht houden. En ik weet niet of die dingen op mijn hoofd gaat zetten om te kijken. Oh, dat of... gaat nog gebeuren. Ja. Maar en ik begrijp dat u ook meedoet aan toernooien op dit gebied. Ja. En hoe gaat dat dan? Nou, je zit in een zaal met 40 mensen. En je krijgt een vel met krengen van sommen. En die moet je in alle rust gaan oplossen. Dus dat bestaat dan bijvoorbeeld uit een tiental vermenigvuldigingen van twee getallen van 8 cijfers met elkaar. Of je krijgt een rij van 10 getallen van 10 cijfers. Die moet je optellen. Of je krijgt een aantal getallen van 6 cijfers waarvan je de wortel moet berekenen in 5 decimalen. Er is van alles te verzinnen om daar met een krakend hoofd te zitten. En bent u daar ook wel eens hoog geëindigd? Het hoogste wat ik gehaald heb is de derde plaats op wereldniveau. Maar op wereldniveau? Nou, dan ben ik vereerd dat u bent. Kan u ons een klein... Ja. Kunt u ons een klein tipje van de sluier opbrengen? Want u zegt dat wij het ook een beetje kunnen leren. Hè? Ik heb geen geheimen. Maar legt u eens uit, hoe werkt het? Nou, geef eens 2 getallen van 2 cijfers. Dan zal ik eerst het antwoord geven en dan leg ik het uit. 98. 98. En 24. 24. Nou, als je dat vermenigvuldigt, dat is 2, 3, 5, 2. Oh, dat weet u nu al meteen. Schitterend. Ja. Nee, maar nu ga ik uitleggen hoe je dat doet. Ja. Alle toprekenaars gebruiken de zogenaamde kruismethode. Dus je knipt die getallen netjes in 2. En het eerste wat je doet, dat kunnen we allemaal. 4 keer 8 is... 32. Nou, kijk, daar heb je er alweer één. 32. Mm-hmm. 2 opschrijven... 3 onthouden. 4 keer 9 is 36. Plus 3 is 39. Plus 2 keer 8 is 16. Samen 55. Ik ben hem al kwijt. Nou. 5 opschrijven, 5 onthouden. Mm-hmm. 2 maal 9 is 18. Plus 5 is 23. Mm-hmm. En zo doe je dat. Oké, okay, ja, dus de kruismethode is? Het is net breien. 1 recht, 2 averecht. Okay. Kijk maar, ik heb eerst 8 keer 4 gedaan. Mm-hmm. Toen 4 keer 9, kruis 1. Mm-hmm. 2 keer 8, 16. Kruis 2. Mm-hmm. En dan 9 keer 2, recht. Oh. Zo doe je dat. Wow. Het kost wat oefening... Maar je kan toch niet zeggen dat dit boven ieder zijn pet gaat? Nee, ik vind het heel goed. Ik ga het in de herhaling nog even terugkijken. Ja. Dank u wel. Gefeliciteerd. Heel goed.